Como nós sabemos, tá studia e oito dokter nang awi ato kanami e parte di aeropuro. Omdat wij de 8 punten van de dokter aan het bestuderen zijn, en is het mijn voorrecht om vandaag over de gezonde lucht, de pure lucht te praten. Ora wena puntrami na que momento Jesus atra aero anto? Als mensen mij vragen op welk moment heeft Jezus dat gemaakt. Nou, den Genesis 1:6 te paraskibi. In Genesis 6 en 7 staat geschreven. E ora Deus avisa. Op dat moment heeft God gezegd. Lagating un firmamento mai di e awanang. Laat er een hemel zijn op te midden van het water, van de wateren. Ilaga e sei separa e awanang. En laat dit de wateren scheiden. Voor die e awa. Van het water. Awanang voor die e awanang. Van het water, Ja. van de wateren, van de wateren. E Deus atra e firmamento. En God heeft de hemel gemaakt. E a separa e awanang kutawa dating bouw die e firmamento. En heeft de wateren gescheiden die onder het firmament waren. Voor die awanang kutawa dating arriba die e firmamento. Van de wateren die boven het firmament waren. E assim também ela trajo pi outro costa mais. En zo heeft hij ook heel veel dingen, andere dingen gemaakt. De boek Testimony for the Churches tomo volume 1, pagina 71. Ja, in het boek Getuigenissen voor de Kerk, volume 1, bladzijde 701. Paragraaf 701. Tabisa, hairuta e bendición gratis di cielo para nós. De lucht is een gratis zegening voor ons. E lo guardo calcular para dona nos curpa booster para inter no sistema por regeneração mês. Het geeft ons een booster zodat ons hele lichaam kan regenereren. Sim, essa que nos curpa tabira zwak. Zonder dit wordt ons lichaam zwak, Slow, langzaam, sushi. vuil. En ons sistema ta llena com maleza nang. En ons systeem wordt gevuld met ziektes. De maneira que nos mente tabira incapaz. Zodat ons verstand de capaciteit niet meer heeft. Para funcionar claramente. Om helder te kunnen functioneren. Para somressar que ta recebi back. Want dit krijgt terug. Tu rechuche ku emes asaka anteriormente. Al het vuile die het al heeft uitgegeven. Que lá que parte bom rato, me te passa aqui não. Qual é o processo aqui também? Hoe gaat dit proces? Ora nos sala roceia. Als wij ademhalen. Tem dois uitgangspunten para nos sala roceia voor die. Er zijn 2 uitgangen waaruit we kunnen lucht halen. Uno da nos boca. De ene is onze mond. Outro da nos nariz. En de andere is onze neus. Cabe te passa de nos luchtpijp. Daarna gaat hij door onze luchtpijp. E ta dentro nos bronquios nang. Daarna gaat hij in onze bronchen. E longen. Cabe te dentro de nos longblaasjes nang. En daarna gaat hij in onze longblaasjes. Mag ik even overgaan naar Nederlands? Oké. Deze stuk wil ik even in Nederlands uitlagen. Essa parte aqui me que trouxe na holandês. Hieronder zien wij de longblaasjes. Aqui boven nós também é longblaasjes dan. Rechterkant. Na banda Nou, direita. Linkerkant voor jullie. Na banda robesca boso. Zien jullie blauw? Bosanta mira blauw. Wie weet waarom die bloed daar blauw is? Waarom? Die kon het blauw. Je weet niet hoe die kon blauw? Hoe mene pobisa die kon het blauw? Ja, zuurstofarm. Ja, pas sobre het ding tiki zuurstof. Als je het zuurstofarm na kiko si het rijk. Que tem tiki zuurstof na kiko se het hoop DJ. Que te outro man? Que tem zuurstof tem monoxide. Ja. Essa aqui no papiamento é chama nitrogênio. Oh ja, in het papiamento zit het nitrogeen. Ja. Então, é como o monoxide aqui tá esum com a carga e sushi saqueva fo. E nitrogeen? Ja? E nitrogeen aqui tá saca e sushi pa fo. Oh. Ja. Wat is nou Nederlands?
spreken. Nada, no está bula. En tu outro man dat koraba soma eta zuurstofarm. En die Rijk. rijk. Ja. Ja, die andere kant is rood omdat die zuurstofrijk is. Dus CO2, de zuurstof gaat naar binnen, koolmonoxide komt eruit. Zuurstof dat bimpa ding, en koolmonoxide dat sali pa voor. Air, dus aero, nota nada mais com mescla de gás, não? De lucht is niet meer dan een mix van gassen. Ela consiste para 87% Het bestaat uit 87% de nitrogênio, van koolmonoxide. Toch? Ja. 78% Wow. 87%. nitrogênio. Algum sente tá cair humano na sua mente? Se é aero e for, tá Als het lucht consiste daar buiten 87 of Se- 78% 87% de nitrogênio, uit koolmonoxide, solamente 20% de oxígeno. 20% uit De zuurstof. que tipo de mundo nós estamos vivendo? In wat voor wereld leven wij dan? Me que entender de romana, que tipo de mundo nós estamos In vivendo? wat voor wereld leven wij dan? Mal contaminada. Ja, een Toch? wereld die heel vervuild is. Ok. Corrente mester para por si viva, En dat de mens om verder te kunnen leven, é parte chiquico tá queda 1% é, die 1% die overblijft, tá consistir de oxígeno, dióxido de carbono. bestaat uit zuurstof, Ik weet, dioxide. dioxide, Carbondioxide, carbonade, dioxide. carbonaat, Sim, bota aí, tem stikstof. Nós dizemos assim, né? oké, Stikstof. stikstof. Ja. Vapor de água e quantidade aqui de argon, neon e assim na hobby mais. Kuta by gelo, te bira nubia, nubia te bira acero. En E assim na we mundo te weten, queda het gaat naar draai. boven, het gaat in de wolken en het wordt regen. En zo blijft de wereld cirkel geven. Ja. Heen en weer. Agora, humano estava da saco, aire puro tem efeito riba antal maleza, não? Weet u dat verse lucht invloed heeft op bepaalde ziektes? We hebben hier, ik heb een voorbeeld gegeven hierbij van hypotensie en hypertensie. Maduna een explicación die hipertensie com Bloed, pressão alta com pressão baixa. pressão alta, pressão baixa. Hipotensie tá pressão baixa. De com a pressão tá baixa. Tu hebt Hipertensie een idee die com ho- nos pressão tá baixa? is lage bloeddruk. Kiko tá eigenlijk reden por que nos pressão tá baixa. Eigenlijk laat staan die nos nutrition, nos dagelijks leven, maar lezen dan con ons sporting. Kiko tá passa de nos corpo ora nos pressão tá baixa. Wat is de reden dat onze Ah? bloeddruk verlaagd wordt Ja, in het minder dagelijks zuurstof. leven? Nós mira aqui na met een foto de laboratório. Ik heb hier een foto van het Assim que te laboratorium. mira echt ora boco sangue de um bij studeren de laboratório. Zo ziet het bloed uit als je het Hoe in het gezond? laboratorium gaat onderzoeken. Um gezond, que tem vida gezond. Iemand met een gezond leven, E plaatje que você mira links aqui, die plaatsje dat je hier tem links ziet, perfecte ronde rode cellen, rondjes. heeft perfecte rode cellen. Den nucleo die test In, apparaat. in deze test. Per persoon aqui, Deze persoon te sofre de ijzertekort. die heeft eiwittekort. IJzer. Oh, ijzertekort. Dus heropbouw. Plus het ter gevolge van ijzertekort heeft zij of hij ook hypertensie. Oh, Pas ook een proces erbij. door die tekort na ijzer, het tem pressão alto. Então com Pressão abaixo. Pressão abaixo, sorry. Então com o processo aqui também. Ora que boa roceia, bota bij husa, turbospieren die bokurpa, party arriba. Als je ademhaalt, gebruik je al je spieren van boven je, hierboven, van je borst. Op die nos, ta sentatur die rustig na casa, hala roceia tranquil. Heel veel van Passo ons pa zitten passo.
Heel veel van ons zitten thuis rustig en Come, ademhalen. sin hacer ejercicio, vira En gordo, eten zonder cría te barica bewegen, grande, wordt dik. dale mal fatsoen, no manda nada. Ja, Ja, gewoon hè. Sorry, Ruana. Pero, esa aquí te gevolgens nan después. Nos te mire dit kinanang, wordt dan het gevolg daarna. nos te llame esa kinang wormcellen. We noemen deze werkende cellen. Si we wak bong, aquí nanang, na yung kung subimos trelon tiki, Ik aqui zal banda u bota mira wijzen. par de wormpjes, ta forma cuya en cirkel na outro. Hier zie je een paar wormpjes heel dicht bij elkaar. Kita pasa que cel nang ora bola roseia fout, Als of je verkeerd ademhaalt, of botini aandoening ku zeg maar bota te zwaar of bota sinti bu fatigado, no tu ainda kuda bewegen hopi. als je niet veel beweegt en je voelt je zwaar en je hebt een moeilijke ademhaling, Laat staan que nós sabemos de mundo que solamente tem 20% oxígeno saudável. laat, laat staan dat wij in een wereld leven met 20% van pure lucht. É pessoa que está met a cinta de cáncer, En deze persoon zit ook in een huis die gesloten is. tem sobrepeso, Ze heeft overgewicht. dus não está lá no roceia bom tampouco. Zij ademt niet goed. É cel não está kleef na outro. Dan gaan die kleren aan elkaar kleven. Dus het is een soort van worm. En dan wordt hij een soort, het is weer een soort die bici. Pas sombra die kom, pas je curva erbij, toma over. Waarom? Want het lichaam neemt het over. Para verlengen persona su processo de vida. Om het proces van die persoon zijn leven te verlengen. Dus orang wende muri die zeg maar die kanker of die suiker. Als ons iemand medicina, doodgaat door kanker of suikerziekte, é processo que ela passa dentro me, hopi acaba. was hij lang in dit proces geweest. Anto essa aqui tabuta ko awen dia hopi persona nang laga nos bisa e 89% di joven nang entre 3 ko 7 anos tem hipotensie. En dit laat dat heel veel jongeren tussen de leeftijd van 13 tot 17. 17 hypertensie aanleidt. O problema tá sinta na environment que nós sinta viva. Tá se frio e na nota vai para fora, nós tá beweeg. Het probleem is de omgeving waarin we leven. Ze gaan niet naar buiten, we bewegen niet. Met a sige hipertensie, Hypertensie, que te cel nan cora aqui, de rode cellen zijn. nan parse saudável, Ze lijken gezond, pero nan tá grande. maar ze zijn te groot. Nan tá riba nan mes, pero grande. Ze zijn op zichzelf, maar ze zijn te groot. Awo di kong, kiko tá passando aqui nan? Waarom? Wat gebeurt er hier? E persona, tá bezig, tá recebendo hopi oxígeno. In nota recipiënt? Sí, está bezig tá recebendo hopi oxígeno. Die persoon krijgt heel veel zuurstof, Pero esta saca tiki comulsida. maar het haalt te weinig kooldioxide uit. Nitrogeen of ja, eruit. Dus is cellen vergroot zich. Anto é célula da bira grande. Dan de plak aan de aderen binnen. E nanta placa na ader nam padipading. En toen zien we in te haya bloedpropjes. Zo krijgt die persoon bloedpropjes. En toen zien we aneurysma of hypertensie, pressão alto, Dan krijgt tabing hij arriba. anorexia of Die mas reden hoge bloeddruk. pa pressão alto. Er Pero sa zijn kita nog met de meer- ondinang. Er zijn nog meer redenen voor hoge bloeddruk, maar dit is eentje ervan. Ok, benefício nan di aire puro, remédio natural, hobby sério. Wat goed is om puur lucht binnen te krijgen. Willen jullie 10 halen op school? Wil je een 10 op school halen? Elke dag 6 uur ochtends of half 6 ochtends opstaan. Rondjes lopen van 30 minuten. In je neus ademen en echt zo hè. Paar keer achter elkaar. Si bokaya 10 na school, botingkulanta turdia, corre rondje ng may ora ihala rosea door die bonanishi. Kiko te passa bota kere kubo kurpa. Wat gebeurt er dan met je lichaam?
Uno is zanger te reproductie isa kashush. Bij Eh. riba sobot de beweging. Het bloed circuleert en haalt de vuilheid uit. Uit. En toen er het toen, maar die oxygen op zo'n moment hij aero te suni mas limpi, die En puro. dan haalt hij verse lucht naar binnen. Want 's ochtends is de lucht puur. En toen asina ta kubo cellen aan die bokabes of mi een turbo cellen aan te regenera. En zo regenereert al je cellen. Pas sombra bloedplaatjes nan kutahayando bong zuurstof. Want de Juda e bloedplaatjes- processo aqui. Want de bloedplaatjes krijgen dan goede zuurstof voor dit proces. En toen wordt bij school com mente helder. En dan ga je naar school met een helder verstand. Natuurlijk, después de comer un desayuno nutriente, hopi boom. Maar natuurlijk moet je een goede ontbijt 's morgens nemen. Fruit bord, vol fruit. Een bord vol fruit. Toch, tante? Ja. CO2. Sin CO2 nos tamuri. Zonder CO2 gaan we dood. Sin un bom ademhalingsstelsel no sanger nota worden purificar. Zonder een goede ademhalingsstelsel wordt Onze bloed niet verfijnd. ons bloed No niet gereinigd. ja, no stressniveau te baja. Ons stressniveau gaat dan dalen. Si we sofre de depressie. Als je last hebt van depressie. Ibo kumisa lanta turme in takana. Als je 's morgens opstaat en begint te wandelen. Wat is een verschil binnen 3 dagen? Entre 3 días botas mira é diferença. É minha oportunidade para pôr focus e concentrar melhor takana. Kan je BCC kaba? De beste manier om een goede verstand te hebben is om 's morgens op te staan en te lopen. Bo emociones e vos estado mental te worden balançar melhor. Je emoties en je mentale staat wordt in balans gebracht. Dus bo coping mechanisme por tramio. Je wat? Je coping mechanisme dus bo maneira de relatar com sucesso ng pagkubobida. En ja, om je in je leven met dingen om te kunnen gaan, is dan het beste. Bo salu, no haya pa bo salu haya booster. Om je gezondheid een booster te geven. Pa bo immuunsysteem bira más fuerte. Om je immuunsysteem sterker te maken. Elo ayuda nos curva pasar giftige stoffen. Ja, het helpt je lichaam om giftige stoffen uit te halen. Remédio para ajudar nos combater hope tipo de maleza ng mental, físico, depressie, tekort aan rode bloedcellen. Een medicijn die je helpt om vele ziekten te bestrijden. Depressie en rode bloedcellen. Fysiek en mentaal. Oké. Dingen boek Ministerie of Healing. In het boek Ministry of Healing. Ministry of Healing. Tabisa pa nos porting sanger saludabel. Zegt om een gezond bloed te hebben. Nos mensterhala roseia profundo e bom. Moeten wij diep ademhalen. En goed. En goed. Je dano nos pulmonan com aire fresco e puro, ta sorro para nos sanger worden purificar. Om onze longen goed gevuld te zijn met pure lucht, helpt ons met onze gezondheid. Eta duna color mais brilhante na nos e nos cuero te bira net trouwens, hè? Ora wordt uitgerust. Ons Eta bira strak. Dus si boke kita. Sorry. Ons huid wordt strak, je gezicht die bloeit. En je vermint 10 jaar. Wat een bad is. Ja, het lijkt alsof je 10 jaar jonger bent. Ja. Eta duna, even kijken. Een bon respiration, ta sorupa. Een goede ademhaling zorgt ervoor. Ta calma, nervio, ta duna mio appetit. Dat maakt je rustiger en geeft je een betere zin om te eten. Ja. Ta sorupa mio digestion, vertering. Ja, het helpt je versteringssysteem. Ja, met je mo mo de bisa turbe ore kabikome. Agora que makabikome imbita beasi digestic walk. Mijn broer zegt altijd, ik ben nu klaar met eten en ik ga een wandeling, een spijsvertering wandeling doen. Panabure gordo, você tem que dar net.
Zodat hij niet dik wordt, want hij wil mooi blijven. Ja, geen barriga grande. Geen dikke buik. Tá dando nos meu sonho, ora para nós dormir à noite para sossegar melhor. Het geeft ons een goede rust, dat wij goed kunnen slapen. Nos pulmões não me tem mais liberdade possível. Onze longen moeten meer vrijheid hebben. Pulmão não me tem mais liberdade possível. Me deve ser aqui para somar. Hoje dia é muito Ik bom zeg tá. dit. Prima Waarom? como na ding, hala cintura mara, para cana yanga. Want Sin sa ik- quanto ongezonde ding na sendo com een curpa. Want Kiko de problema. die dames van tegenwoordig, die dragen van die strakke dingen om hun lichaam strak te houden. En ze weten niet wat voor invloed heeft op hun gezondheid. Ja. Anto de space ora ku in werkelijkheid na yung marika ku takai. En als ze in werkelijkheid een dikke buik krijgt die hangt, Nang ke bisa tadiko. dan willen ze vragen waarom. Pasesa kita juist bevordert isaki. Want dit bevordert juist dat je die dikke buik krijgt Di ko. die hangt. Te explica Romana. Waarom? Ja nos ta sige, me interessa turco. Ja me ta samenvatting. Ik maak een samenvatting, Tijdloop. want de tijd loopt. Oké, ora bo primi barika no mara. Als je je buik strak houdt, Bota proibi tur bo harvaten nang ibo venus nang bo bloedvaten nang. dan verhindert je dat je haarvaten, je venen en je bloedvaten Ja. Taha sinan trabalho di sakashushi e verter vet. hun werk verhindert om het vuil uit je lichaam te halen. Anto kieta para En het vet. eta bij plak demo na bo binnenwand van je maag. En dan gaat die plakken in de binnenwand van je maag. En to riba bo stoma te krio vet. En op je maag ontstaat er vet. Anto después de tempo nanti um barrica kuta colega En dan hebben ze een hangende buik. e toert in prison of suco. En ze hebben hoge bloeddruk of suikerziekte. Passei vet riba stoma, Want de vet op je maag, kuta cresce nanang, die daar groeit, ta zure sanger. maakt het bloed zuur. Ora comida dentro de stoma, Als het eten in je maag komt, e vet ta zuigt toere suco. trekt alle suiker eruit. Toere suco ta bij bo lever. Al die suiker gaat naar je lever. Anto bo sanger ta bira zuur. En dan wordt je bloed zuur. Anto después bo põe cancer. En dan kan je kanker krijgen. Dus se bo não passa bo mes aan, bij tuma chemo, bo ta venina bo curva mas tanto. En als je je niet aanpast en chemokuur neemt, dan maak je meer schade aan je lichaam. Até bo ta muri. En dan ga je dood. Simpel. Heel simpel. Com raio fresco por ajuda nos órgãos nang. Hoe kunnen verse lucht ons organen helpen? Longen kunnen ademhaling momento de bevorder e função pulmonar. Sim, ora pulmão nang hala roceia nada bevordert. Sorry. Oh ja, als je longen dan gevuld wordt met dit lucht, Nanta bevordert e função pulmonar. en bevorderen ze de werking van de longen. Dus eta bota bezig ta trahano riba bo longspieren nang. Dan werkt het op je longspieren. 20 pa 30 minuut mainta bo salicana. Als je 20 tot 30 minuten 's ochtends gaat wandelen Anto tijdens die canamento, en tijdens dat lopen, bo move bo curpa. je beweegt je armen en je Bo hala benen roceia ding. en je ademt Para bo pecho, bota en je, stel gelijk bo ruggengraat. en je staat rechtop, Bota hala roceia in, je adem in adem uit. en adem uit Jena bo longen. en je vult je longen Anto asina bota jena bo sanger, en zo vult je je bloed aan. asina bota ajuda bo stoma na processar e comida nang kuba come. Zo help je je maag het voedsel te verteren Je mente lohanya mas roceia, mas zuurstof. en je verstand krijgt meer zuurstof, Anto asina meer e adem. por funcionar optimal, op 100. Zo kan het op 100% functioneren. E se bo soro lucht bo kas tambi, En als je huis ook lucht, bota saka
Ture como no sida ku bodrum ya noche ku abo ku yugu ka saku tura a hala roseya den kas. En dan haal je al die koolmonoxide uit van jezelf, van je man, van je kinderen. Anto saka ture zikte kima nampa fo. En je haalt zo dan alle ziektekiemen uit je huis. Mi espera kurumanang por geniet. Ik hoop dat u daarvan heeft genoten. Die presentação aqui sim algo. Van deze presentatie en iets heeft geleerd. La nossa senhora chama para nos caber culmine. Laten we eindigen met gebed. Wij willen u vragen om op te staan. Laten we bidden. Nos bom Deus que está de altura na cielo. Onze goede God die in de hemelen troont. Dank u voor een dia mas nos por a bing bopia. Dank u wel dat we nogmaals aan uw voeten kunnen zijn. Para nos por sinha algo mais forte. Om meer van u te leren. Agora que nos sinha Tata Santo. Nu dat wij iets van u hebben geleerd, Vader. Laat que nos por botar in prática de nos vida. Laat dat wij het in praktijk kunnen zetten in ons leven. E no laga bo palavra passa em vano. En laat dat uw woord niet te niets gaat. Dona nossa força para cumprir de obediência para cubo Tata Santo. Geef ons uw kracht om u te gehoorzamen, o Vader. Essa que na mita pedivo. Dit vraag ik u. Não passou mita digno de nada. Niet om ik waardig ben, Vader. Que perdona de mi picana. Maar met de vergeving van mijn zonden. Per merito que Jesus assim na cruz Voor para de salvar-me. genade van Jezus Christus op het kruis. De no nome de Cristo Jesus. In de naam van Jezus. Amen. Amen. Dank u, nos Roman. Jennifer? Dank u wel, zuster Jennifer. Romana, prometo nos chama pre-steam dilante, nos quer anunciar, curibe mesa na nos marex. Voordat wij de pre-steam naar voren roepen, willen wij u zeggen dat hier op tafel rechts Nos tem dos cajas. hebben wij 2 dozen. Caja pa pergunta. De ene doos is voor vragen.